Michael en vandaag gaan we deze Scarlet en Violet openmaken. Dus blijf zeker kijken. We gaan beginnen met het eerste pakje. Zo ziet die eruit. Dus laten we maar snel beginnen. Deze kaart die zit altijd van achter. Eens kijken. We hebben een Zubat. Deze kaart. Eevee. Citra. Crunchkunk. Veld of zo. Ik weet het niet. Wow, deze is speciaal denk ik. Genesect. Een Sylveon. Een Persian. Een Expel. En als als voorlaatste Okidokoi. Die zijn heel vet. Al voor het eerste pakje had ik niet zoiets verwacht. Vette kaart. En een Basic Energy. Pakje 2 dan maar. Eens kijken. Voor het eerste pakje zat er iets goeds in. En ik denk hier ook. Deze kaart kennen we allemaal. Houndoom is de eerste kaart. Eevee de tweede. Dartrix derde. Persian de vierde. De vijfde. We hebben een hele evaluatielijn lijkt het. Dexie Douillet of zo. Colress City. Hypno. Corporia. Galvulta. Bloedmon Ursaluna. Die is ook een heel vette kaart. Bloedmoon. En nog als laatste een Basic Energy. Dat was een heel goed pakje ook, vond ik. Maar niet zo goed als de vorige. Op naar pakje 3 dan maar. Derde pakje al. Laatste. Ik heb hier een goed gevoel bij. Maar het eerste was het beste. Eens kijken. Deze als eerste. Een Sneasel. Forfar. Een Dartrix. Absol. Calculus Machinist. Crobat. Jasmine Circuit Art. Wow! Iron Mode. Zubat. En nog zo'n vette kaart. Pertinent X. Wow, ook een heel vette. En Basic Energy. Goed pakje. Daag.